bakker. Marie, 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 Marie is nu om 4 uur wakker. Dan gaat ze zoete broodjes met hem bakken en laat zich voor de oven door hem pakken. Marie, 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 Marie houdt van een warme bakker. We hebben in de straat een warme bakker. De mensen staan voortdurend in de rij. Mijn zuster dol op vers gebakken broodjes ging met die bakker aan de vrijerij. En als ze 's avonds met hem wandelen gaat, zingen vrolijk alle mensen in de straat. Marie, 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 Marie houdt van een warme bakker. Marie, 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 Marie is nu om 4 uur wakker. Dan gaat ze zoete broodjes met hem bakken en laat zich voor de oven door hem pakken. Marie, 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 Marie houdt van een warme bakker. Ze wilde graag de fijne kneepjes leren en was dus altijd in de bakkerij. Het geroddel van de buurt kon haar niet deren, al heel gauw kwam het tot een trouwerij. En toen ze met hem naar het stadhuis toe ging, zong het zangkoor van de buurtvereniging. Marie, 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 Marie houdt van een warme bakker. Marie, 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 Marie is nu om 4 uur wakker. dan gaat ze zoete broodjes met hem bakken en laat zich voor de oven door hem